hand zit er een beetje voor. Een vogeltje, omdat hij zo'n snaveltje had. Een kraai Ja. of een doe. Heer, Stikkels. een kuf. Nee, het is een hint, denk ik. Ja, Want misschien wel een want die hint. krijgt zulke dingetjes op zien hollen. En Ja. dat had een hint vol. Zulke reden. Kaan, ja. Een door, Nee, dat weet ik eigenlijk net. spiegel. De raam van het hennenhok. Ja, misschien wel. Merel, Of een duif. Een doe heet dat. Ja, een doe. Of dit werd een arend. Ken wel een arend wezen. Ik weet het net. Een papegaai. ja. Ja, misschien Ken ik wel. wel een pauw wezen, ja. Het lijkt wel een beetje op een pauw. Die klapt mij zijn vleugel. Oh. Hetzelfde vogeltje met dan aan de oren komen. Ja, een Of oren. nog een piek. Ja, Nog een piek. Ik weet wat het is. Een haan. Of wallen. Ja, een mens. Een meesk. Een mees. Een meisje met een staart. Een famke. Ja, een famke, ja. Maar een hele lange pony. Ja. Volgens mij wordt het een beetje speeltje misschien. En dat die piek van ik lief en nog iets. Ja, het is een speeltuin, denk ik. Ja, misschien wel. En dat die piek direct bovenop is klom en dat hij door mij de famke de zou glieren van de glierbaan. Oh, ik weet al welk ding. Zo'n ding die is altijd hast als ik skiën. Dan moest er eerst in zitten en dan pas kist zo Misschien omheen. een skilift. Ja, skilift. Of het is een stoel en dat die... En dat die, wat famke in de stoel zit, nou die piekt de televisie in. Of een boekje voorleest. Ja, misschien wel. Ken ik. Maar ik weet in ieder geval, het is iets erop zitten kist. Ja, dat wel. Misschien. Ik denk nog een vogel. Ja. Ik denk eigenlijk een vogel. Of het is een Ik of weet zo. het niet. Of een vos. Nee, het is geen hert, dat weet ik Of zeker. een vos. Of een das misschien. Nou, of een mol. Krokodil. Ja, dat ken ik. Of een popke. Een meesk misschien. Nou, ik denk ik wel zeker dat het een dier is. Ik weet wat het is. Tijger. Tiger. Ik denk dat het een wolf is. Een vos Volgens of mij een een wolf. Een Ja, wolf. ik denk een wolf. Ja. De grote boze wolf. Ah. Oh, en dan rent hij hin of kip wat voor de wolf. Omdat hij hem bang is. Ja, dat denk ik. Hij doet zo. Zo van een handje geven van... Of hij wil haar hoorn bieten. Of In haar opbieten. hoorn bieten. opeten. Ja. Briefjes. Ja, misschien wel, ja. Dit is een... Een roet. of het is de door. Een reet. Bloed. Ja, misschien wel. Ja. Nee, dat is de uitknop, denk ik. Ja. Een tv. Ja, televisie. En daar kijken ze een beetje enge dingen.
ja, dat ze het wat wil uitzetten, omdat Pieken bang ervoor worden en ze vindt het net leuk. Ja. Knopjes, uitknop. Ja. Ja, want die is altijd vooraan. Ja, dan is dat voor de televisie dat ze nou de afstandsbediening vast staat omdat ze Ja, een en- de zender willen en als- opzetten. die- programma waar ze rustig van willen. Misschien is dat ook knappen. Ja, want dan Die pieken binnen bang van de televisie. Omdat er een wolf wie zit een deel. Want die pieken die zorgen dat alles echt is, denk ik. ja. Oh, wat betekent ze nou? Dat weet ik niet. Oh, dat ze het op die knop zet. Ja, Ja. op de uitknop. Ja. Die zetten Famke uit. die zetten uit, ja. Of omdat de pieken de bank van binnen of ze dat hem op de oren zenden. Of ze wil net met televisie zien. Ja, dat denk ik. Vist u dit echt een leuke video? Op het Chilse YouTube-kanaal kun je nog volle meer Frieske filmpjes zien.